Stik hem, stik hem! Stik hem! Amper Berend! Mooi! Hou aan, hou aan, hou aan, hou aan, hou aan! Mooi Diwan, mooi! Hou Diwan nou! Mooi, mooi, mooi! Mooi Diwan! Fight man, fight, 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 fight. Weg. Mooi. Mooi Bretsie, mooi, hou aan. Mooi, mooi. Oh, dat is Bretsie, wel mooi Jen. Oh, oh, oh. Wat doet? Was. Goed dag. Mooi mannen, mooi. Hou aan, is recht. Oh! Die plek daar, die plek daar voor iemand op.
Andre, well done. Maar rechter!